Dus, maar gereserveerd, Jordi? Ja. Pak maar je reservatie. Dank je. Dan komt die uit de lucht gevallen, Ja. die reservaties. Om 12 uur. Ja, zoiets. Ja. Oké. Het is bijna 12 uur, dus we zijn vertrokken. Hè. Ja, we zijn weg. Oké. Avec 4. Dat is nog niet open. Zeg ik, wie is dat al op die foto's? Dat zou je toch moeten weten. Walt is niet eens dat. Onder andere, hè, en zijn familie. En dat veugeltje te betekenen. Er zit hier een veugeltje, kijk. Ziet. Het is eentje die dood is. Dat had iets te maken met de animatronics, dat niet. Het eerste was een veugeltje. Oh, dat weet ik niet. Ja, en dat vind je weer ook in Disneyland Hotel. Ja. En hier een piano. Ga je met je stoppen? Ik zou zeggen, zet je en speel de nummertje. Ga marcheren. Dan marcheert. Ja. Hoi hoi. Allee. Kun je een nummertje spelen? Ja. Dan ik heb de beste. Dat is de doop bezig. Of is dat de rie? Ik ken niks van muziek. Dat is het niet. Hè? Nee. Het is gewoon niet goed. Ja, je kent geen muziektalent. Is het niet gestemd? Ik weet het niet. Ik ben er geen gedacht van. Van de niet te veel aankomst ziet dat ik dat niet kapot maak. Ik ben daar expert in. Hè. Expert in kapot doen. Ja. Jordi. Maar mag Klaas vragen iets? Je moet hem eerst stemmen, niet voordat je dat kan gebruiken. Dus je gaat eerst moeten kijken. We kunnen een rol geen gedacht van wat dat moet. En jij je stemmachine niet mee. Voor hem te laten stemmen. Dan moet ik eens daar wel van bouwen. Wat hè? Een stemmachine. Kijk, zei, hier kun je filmpjes kijken. Ik kon hier nog wel naar de bloempotkant. Hier kun je filmpjes kijken. Oh, het marcheert wel. Nou, niet zo goed, hè. Jawel. Ging het erop aan het gaan? Nee. Je zult dat wel moe worden, hè? Joi, heb maar een klein rooiertje, hè. Dat is wel goed niet. Ja. Zo zien we er niet veel van. Ah nee, dat is Walter Elias, dat is zijn broer. Wie is dat? Zijn broer. Is het zeker? Walter Elias toch, is dat toch zijn broer? Van 1966. Dat is 40, wacht hè. Bijna 30 jaar later gestorven is dan ik geboren ben. Allee, dat is omgekeerd hè. Ik raak niet in mijn woorden hè. Het is een beetje van slag hè. Ik zie het leuk. Ik ga op de piano te spelen. Dat Ja. ik dan niet hè. Waarom doe je het dan? Ach, weet ik dat niet. Het is hier ook een lift, hè? Handicapten Ja, en hier. dingen kunnen liften pakken. Hidden Mickey. Hier ook nog, ja kijk. Ja. Ziet dat een Mickey Mouse door? Dat we zagen. Ja, je moet dat dan een keer doen. En anders... Ja, het is... Oh, we can't go upstairs, we've got to wait. Come on, we're going to put Edie's shoe. En, ben je binnen? Peest wel. Zijn goedgekeurd. Zie je goedkeurd voor de dienst? Ja.
Gaan we hier onder de fotootjes. We gaan verder met de trapjes spelen een beetje. Wie? Merci. Zo wat spelletjes. Merci. On a hier zitten, zeker? Kom maar niet verschuren. De tafel wikkelt een beetje. Jan, dat is een wikkeltafel. We zagen tegen hem, hè. Toch, hè? Hoe wikkelt die tafel? Oei. Oh, rustig. Niet goed bezig. Dat is niet normaal, je dat de tafel wikkelt. Niet echt? Dat is dat. Ga maar eens gewoon dit zeggen. Ja, hè? Ja, oei. Drinken. Ik ga een exotic salmon tartare eten. Met hangerstek en een mango carpaccio. Dat is, dat is met vanille fromage en dat is fris. Oké. Ja, het is goed, hè? En gestorven van nieuwe dingen. Zo maar juist nog een ding dat we zien. Salaatje met tartare van zalm, super lekker, hè? Het was vers gezalmd. Ja, ik ga geen win drinken vandaag, maar ik ga wel een colaatje drinken. Ik ben Allee. colaman vandaag. Santé. Dank je. Op noodhoofdgerecht. Ja, ik heb een stek gevraagd. Dat ligt bij juist. Restantenmember. Ja. Oh, ik ga naar de keuken gaan kijken. Dat is een schone grote keuken. Dik op. Ja, wat? Zo rap niet. Wat Je is dat loopt hier nog af? veel te rap. Ja, je loopt te veel te rap. Ja, het is Main Street. Ja, inderdaad, maar dat is de Amerikaanse versie ervan. Ja? Yep. Ja, ik zie het. In Amerika. Het zijn ook nog Vaticanen. Ja, allemaal ingericht in de stijl van. Ja, dus maar tot hier zeker dat dat Of verder nog te normaal gezien. Hier op ijs. Oei, er zijn het nog niet. Wie er zijn het nog niet? We kunnen nog deuren, er zijn nog 2 dingen. T'as vu? C'est qui? T'as vu la forme de l'assiette? C'est qui? Dat zie je wel werkelijk in die attractie. Hè? Ja, ja, dat klopt. En dat ook. Ja. Ja, het is gewoon een vermoffeld dier. Hè? Ja, hè? Vlees gewoon. Ja. En, wat zie je eerste indrukken van dat restaurant? Zijn wat zie je eerste indrukken van dat restaurant? Dat is hier super. Hier 2 vleugels, is dat ook te maken? Dat er inderdaad weer te maken, maar Walt is niet inderdaad. En En vandaar was dingen vind ik dat ook weer. Nee, en het is een ander tel, vind ik dat ook weer. Ja. Hier in de messen en al dat anders. Zo blij dat je zelf niet Waarschijnlijk. Iedere gantje had hier al zo wel zijn eigen thema. Hè. Dat is hier al zo weer een thema van... En allemaal stijl jaren 50, een beetje Victorian stijl. Dat is wij. Ja. En dat hier ook al.
Kun je dat, joh? Dat gaan we niet doen. Nee. Je mag dat zien voor jou, hij is only. Ja, dan zou niet. Maar. Ja, we zijn alweer in. Ja. We zijn alweer. Ja, en dat is steak. Warme bordjes. Dat is een biefstuk zeg. Met een tomaatje, frietje, salaatje. En zou je nog saus gekregen of? En dat is de risotto. Mango carpaccio. Maar En? met een lepel. Oei, ah ja. Ja. Dat is gewoon moeilijk gewoon, hè. Ik ga een andere dorp gaan halen. Ja, maar juist wist van eten in Walt's restaurant. Het is nog wel goed. Zeg Ja. hoeveel op 10 zou je geven? Voor de kwaliteit van het eten. Ja. Wie nou kijk, eten en ik ben natuurlijk de talen niet zo goed als veel. Misschien wel iets in mijn nadeel. Maar op zijn totaalplaatje zo'n 7 of 10 geven. En de mintworm is 7 of 10. Ja. De tafel schengelde een beetje. Dat is een nadeel. De bediening was wel goed. Ja, en het eten misschien een klein beetje te veel zoet. Maar ja. En ja. De porties waren goed. Maar de steak was niet allemaal goed. Maar het was lekker, hè? Dat was zeker. En voor die prijs. Ja, voilà. Maar we klagen niet, En hè? 40 euro is dat zeker te doen. Hè. Voilà, het is dat, hè. En daarom zou het niet klagen voor in een pretpark te zijn. Dan gaan alle 6 niet klagen, hè? Ja, alles is.